Geen topweekend voor de Limburgse topclubs. Gelukkig gaat het in Eerste Nationale een pak beter. Dat alles en nog veel meer bespreken we vandaag met chef sport Christophe Luberlo, voetbaljournalist Marnik Geukes, feitjesleverancier Siebe van Heusden en ikzelf, Mathis Dumery. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Marnik, Christophe, om de hoeveel weken verschonen jullie thuis de lakens? Vraag voor mijn vrouw. Heb je een idee? Is de clean sheets gaan? Is het om de 21 weken? Ja, ongeveer, denk ik, zoiets. Om de 21 weken toch clean sheets. Ja, dan rollen we ze buiten. Hè? Nou ja, dus ja, duidelijk waarop ik hinte, de clean sheets. En dan kunnen we eigenlijk gewoon En jij, meteen... Mathis? Ja, ik om de twee. Ja. Zoiets. Proper, jongen. Ik hinte natuurlijk meteen op de clean sheets van Genk en dan kunnen we meteen hun wedstrijd bespreken. Je weet op voorhand dat La Louvière gaat komen verdedigen op Genk. Om dan na 10 minuten op achterstand te komen is het slechtste dat kan gebeuren, maar het gebeurt toch. En daarom heeft Siebe al meteen een feitje mee over die tegendoelpunten. Ja, Genk kwam dit seizoen in alle thuiswedstrijden in de competitie op achterstand. 2 keer kon Blauw-Wit die achterstand nog ombuigen in een overwinning, maar even vaak eindigde het in een gelijkspel of nederlaag. Zo bleef ook gisteren een clean sheet uit en daardoor staat de teller voor Genk nu op 21 competitiewedstrijden op rij zonder clean sheet. Opvallend, de ongelukkige nummer 2 in dat lijstje is STVV, met een reeks van 7 wedstrijden waarin ze de 0 niet konden houden. Dat is stevig. Het begint een beetje zielig te worden. 21 keer geen clean sheet voor een ploeg als Genk. Het gaat een eigen leven leiden, hè, op een bepaald moment. En nu, ja, ze hebben eigenlijk in de wedstrijd vrij goed verdedigd, denk ik. Want La Louvière is wel een ploeg met 2 snelle spitsen, die al veel ploegen hebben pijn gedaan op die manier. Dus ze hebben de counter er vrij goed uitgehaald. De counterpressing was een stuk beter. Verdedigers waren ook scherp. Ja, op die fase moet gewoon iedereen beter doen. Ik denk ook van Krombrugge vond ik iets te passief. Bal valt toch echt wel in de kleine baklijn. Nu, het is dus echt wel moeilijk in te schatten van... een blunder gaan we dat niet noemen. Hè, maar ik bedoel, kan hij daar niet tussen zitten? En tegelijkertijd zijn ook zijn verdedigers passief. Ze laten zowel de kopper Faye lopen als bij de rebound stonden ze met vele klaar. Hè? Bij La Louvière waren ze gewoon scherper. Ja. Scherp. En dat is toch vreemd dat dat in het begin van de wedstrijd opnieuw is. Hè? Want als ze één ding niet wilden, dan was het dat wel. Ja. Maar daar kan je moeilijk de vinger op leggen, vrees ik. Dat is iets onverklaarbaars. Maar ja, het mag gewoon natuurlijk niet. Nee, ja, ik bedoel... Genk had veel geblesseerden dit weekend, maar dat mag je niet dat als heeft daar niks mee pakken. Nee, heeft daar niks mee te maken. Nee. Dat heeft niks met blessures te maken. Bovendien, ja, die blessures, je vraagt je af van wie kan je anders nog opstellen. Het is vooral het ding is dat er 2 mannen die het best zijn op rechtsbuiten, Ito en Steukers, dat je die wel mist. Maar op hetzelfde moment speelt daar op die positie nu Caretsas. En die doet dat goed. Die doet dat heel goed. En waardoor ook Heijmans in de ploeg kan komen op 10. Dus het is zeker geen excuus, de geblesseerde. Aan de overkant was Zorn niet in zijn best te doen. Nee, dat is ongelukkig in zijn acties. Ja, dat is een understatement. Maar ik vind vooral dat Zorn... zijn grootste probleem is dat hij niet naar zijn kwaliteiten speelt. Ja. Hij komt veel te vaak in de bal. Dus naar binnen ook, loopt veel met de bal. Hij moet hem afspelen en bewegen vooral. Hè. Dat zeiden ze bij ons bij de preminimen. Ja. Speel en beweeg. De pupillen. Ja. Pupillen. Dat is het typische... Speel en beweeg. De bal is sneller dan jou. En dan nog altijd de scène uit die film Goal. Loop naar doel. Ja, maar ook van... hou het veld breed en zorg voor diepgang. Want dat is en blijft zijn kwaliteit. Mm-hmm. En dat deed hij niet. Dat is jammer. Goed, ze komen dan wel op achterstand. Hoe was de sfeer dan in het stadion? Het gaat al even slecht. Ja, maar dat viel mee gisteren. Ik vond echt wel, ik moet zeggen, een pluim voor de aanhang gisteren. Er waren natuurlijk, je hebt altijd degenen die een beetje beginnen roepen en fluiten. Maar de algemene sfeer was wel positief in die zin dat het publiek zich achter de ploeg schaarde. En je echt op heel veel momenten fases had waar dat er een paar aanvallen aan elkaar kwamen. En dat krijg je ook door het enthousiasme. Nu, ik moet zeggen ook, je kan, ik denk de spelers qua instelling ook heel weinig verwijten. Dus het was een ploeg, net zoals tegen Betis. Ze speelden als ploeg. De counterpressing was echt wel goed. Dus na balverlies zaten ze er direct terug bovenop. Ze hebben redelijk wat ballen ook hoog gerecupereerd. Maar beginnen maar aan tegen La Louvière. Het is een heel speciaal ploegje. En ik ga daarvoor even proberen Siebe te overtreffen. Mag ik?
Ja, doe maar. Ik heb een... Je hebt zelf een feitje meegenomen. Ik ben feitjes van geworden, ja. Voor de wedstrijd was er een Waalse journalist, een La Louvière-watcher. En die had opgezocht hoe lang het geleden was dat er een ploeg nog zo vaak de 0 had gehouden in de eerste 11 matchen. En dus La Louvière was dat al 6 keer gelukt, als promovendus. Ja. Bleek Waterschei te zijn in 1978, 79. En ja, dan kunnen we op zoek natuurlijk. Hè. En dan heb ik even met Pier Jansen gebeld, een van de leden van die ploeg. Ook eens teruggezocht naar de statistieken. En wat bleek, die hadden in de eerste 12 wedstrijden, want zover zijn we nu, heeft het Waterschei dat net promoveerde toen 8 keer de 0 gehouden. Dat is stevig. Dat is heel stevig. En volgens Pier was het nogthans niet zo dat zij voor de goal gingen liggen. Het was gewoon, we waren een ploeg die net gepromoveerd, die ook samengehouden werd. Daar heel veel de juiste sfeer in zat. En ja, dan had je nog ervaren mannen achterin, zoals L'Espoir en Pierre Plessers. Heeft nog wel namen genoemd. M.E. Koenen, Herman Hoube. Jacques van der Zanden viel wel eens in, heb ik nog gezien. Omdat ze misten er nog een van hun beste verdedigers, Danny David, die in die periode geblesseerd was. Maar ze vochten voor elkaar. En dat was de manier dan om veel punten te pakken. Klaus Podelko in de goal natuurlijk. En de coach heeft daar het meeste baat bij gehaald. Want Chef Liers is het jaar erop mogen naar de Bundesliga vertrekken, naar Nuremberg. Als coach van Waterschei. Als coach van het kleine Waterschei. Dus ik denk een mooi weetje, niet? Zeker, een heel mooi feitje. Een mooie vergelijking dan nu met La Louvière, de tegenstander van gisteren dan. Nu, La Louvière kwam op voorsprong, maar ze hebben de 0 niet kunnen houden tegen Genk. Genk kwam wel degelijk op gelijke hoogte gisteren. Dankzij een knappe volley van Heijmans. Een speler die ook eens, als het minder gaat, een bal kan binnenknallen. Dat is iets dat ze gemist hebben, zo iemand. Ook zijn gestalte, hè, denk ik. Het is zo iemand die... Ja, ten eerste is hij gewoon een goede voetballer. Speelt vaak in één tijd. Op positie 10, dat is nu, zoals je er net zegt, Christophe, niks is sneller dan de bal. Hij loopt goed tussen de lijnen, hij is altijd aanspeelbaar. Hij is niet van de snelste, maar het is iemand waar je de bal bij kwijt kan, zowel door de lucht als over de grond. Heeft heel goede voeten. Hij staat zo'n beetje... ik kreeg het dikwijls te horen vroeger dat ik liep als een eend, hè, zo, met mijn voeten een beetje open. Heijmans heeft dat ook wel zo, maar je ziet dat hij... Ja, dat hij makkelijk voetbalt. Ja. En ik denk ook dat Van Aken-vibes bij hem. Ja, zo, dat heeft hij wel een beetje. Ja. Ook, ik denk ook dat Heijmans zo iemand is die kent zijn eigen kwaliteiten heel goed. En die weet dan ook van dat hij zijn gebreken, om het zo te zeggen, gemis aan snelheid op dat niveau, dat hij dat heel goed kan daar iets kan tegenoverzetten. En dat zijn zijn voetballende kwaliteiten. En... het is in dat opzicht een beetje jammer misschien, maar ja, dat heb je altijd, dat Heijmans dan in de ploeg komt op een moment dat er veel wissels zijn, dat er weinig automatismen zijn, maar ja, hij zorgt toch wel voor dat extra voetballend element, dat zie je nu. En ja, als hij daar ook nog scorend vermogen aan kan koppelen, zoals nu, ja, dan is dat echt wel een troef voor de volgende weken ook. Moet blijken natuurlijk ook want hij komt toch wel van ver terug. Wel die na een spierblessure, hè? Dus na een dat is wel een klein voordeel. Als je dan... dat is anders. Maar ik denk, zoals ze zeggen, gestalte, dat is goed met de kop. Hij loopt heel slim tussen de lijnen, hij voetbalt in één tijd. Dan begin je een klein beetje toch aan van... Je mag nooit vergelijken, maar Van Aken heb ik zo wel zo... Als je met één type... Ja, die slimme toetsen, dat is zo. Nu, wat ik net zei over Heijmans, misschien jammer dat hij in de ploeg komt op het moment dat het wat minder draait. Dat is met Mirisola net van hetzelfde. Hè. Ja. Die had een heel moeilijke avond in de eerste helft. Maar dat is jammer. En ik vind ook wel dat hij nog eens een kans verdient op het moment dat het beter gaat. Want bij de vorige match toen hij moest starten, omdat O toen op weg was naar Stuttgart. Ja, toen was hij echt... Ik vond hem echt fantastisch goed. Ik denk dat hij over heel de match toen bijna niks verkeerd heeft gedaan. Volgens Vink haalde hij dat niveau de voorbije dagen ook op training. En dat was dus de reden. Hij zei, ik kon gewoon niet naast hem.
Want het is wel opvallend. Hij haalt Erabi, maar die ging als eerste spits komen en nu is mag Mirisola overvangen. Ja, maar als hij gewoon beter is op training, dan moet je dat doen. Dat vind ik wel knap van. Vind ik ook gewoon, dan moet je niet kijken, de ene is 18 en de andere is 23. Nee, dan moet je gewoon zeggen, en is gehaald voor geld en ik weet niet wat nog allemaal. Nee, als de andere zich toont op training, Mirisola, en hij is goed, dan moet hij spelen. En het was nu zeker niet zijn beste match nu, maar het is ook weer iets dat hij meeneemt. Maar het is een jongen die er gaat komen, hoor. Dat is echt iemand met heel veel kwaliteiten. Hij heeft snelheid, hij heeft het carrure, hij heeft zeker veel inzet en er staat een goede kop op. Ja. Kan scoren. Zijn volley werd daar een beetje afgeblokt. Wel jammer, want het was wel een goede kans. Maar dat is iemand die daar moeten we zeker geduld hebben. Hè? Jongens van 18, die gaan niet... Het was gisteren dan ook wel een moeilijke match om te spelen. Ook ondanks die gelijkmaker bleef Lalouvière kiezen om voor de verdediging te gaan, om tijd te rekken. Hebben jullie je daaraan geërgerd aan het tijdrekken? Verschrikkelijk. Ik vond echt, het was er gewoon zo ver over dat de coach zichzelf zich na de match heeft verontschuldigd. Echt bij Torsten Fink, die zei van, ik hou daar echt ook niet van. En ik had zelfs... Toen hij het vertelde, had ik wel... Ja, hij meende het. Maar ik denk wel niet dat we het tijdens de match zo erg gevonden zal hebben. Nee. Volgende week zegt hij het maar opnieuw. Wat volste recht ook is, het levert... Dat is waar, maar dan is het aan de scheidsrechter om daar paal en perk aan te stellen. Dus dat is het wel met 10 minuten, met 6 minuten voor rust. Het was wel nodig nu. Ja, 6 minuten op het einde ook, maar dat is toch helemaal anders, hoor. Je hebt 10 minuten wel, maar dat tempo is helemaal uit die match. Dus je kan dat niet compenseren, ook al speel je nog een kwartier lang. Nee. Maar het probleem is ook iemand die naar zijn hoofd tast. Je kan die ook moeilijk geel geven, want je weet ook niet wat hij aan de hand heeft. Hè. Nee, dat is waar. Dus, het is heel moeilijk om dan te zeggen... Maar iemand die naar zijn been grijpt, die zou ik dan toch wel even laten liggen. Ik bedoel, iemand met een hoofdblessure kan je gewoon niet... naartoe, maar iemand die dan nog eens begint te rollen en naar zijn voet grijpt, dan zou ik toch af en toe eens zeggen. En zeker als hij dan tegen de zijlijn gaat zitten en gaat liggen. Kom. Rol hem er dan maar over. Rol hem er even buiten dan, Zou misschien een nieuwe functie zijn. En dat elke thuisploeg een roller heeft. Hè. Dus gewoon iemand die af en toe de spelers eraf mag. Er gaan veel kandidaten voor zijn, denk ik. Nu hadden het net over de supporters van Genk, dat die zich wel positief instelden. Al maar goed ook, zou ik zeggen. Want ik vind dat er te snel wordt geroepen door supporters dan van we moeten aanvallen, we moeten ervoor gaan en zeker thuis. Want ik schrok er eigenlijk ook een beetje van na de match tegen Betis vorige donderdag. Dat Fink het eerste wat hij zei was eigenlijk van tegen een topclub uit Spanje een goed resultaat neergezet. Maar dat kunnen we zo niet spelen volgende match tegen Lalouvière, want dat spelen we thuis en moeten we ervoor gaan en vooruit voetballen en eigen spel opdringen. En dat is allemaal wel waar. Maar langs de andere kant is er ook niks mis mee om dat op een gecontroleerde manier te doen. En natuurlijk moet je aanvallen, maar je mag je momenten nog altijd wel kiezen. En als je voelt dat je in de match komt en dat je meer en meer kunt het overwicht nemen en voor de aanval gaan, dan moet je dat natuurlijk doen. Maar om nu te zeggen van en ik zeg niet dat ze dat doen, of dat de opdracht is van Fink, maar we gaan allemaal naar voren stormen. Want dat willen de supporters zien. Ja, dat moet je niet doen. Hè. Betis dat willen ze zien. Ja, maar dat willen ze zien, behalve als het dan van achterover staat en ze de goalsteek krijgen. Maar dat bedoel ik. Dus ik vind ook dat het Genkse publiek moet ook geduld hebben in een match. En natuurlijk moet je je ploeg vooruit stuwen en daaraan helpen. Maar neem de tijd om die match te winnen. Je hebt 90 minuten. Dus... Ik heb al van bepaalde spelers gehoord dat die op bepaalde momenten, zoals deze, dat die zeggen van het voetbalt iets makkelijker buitenshuis dan thuis. Omdat je weet, als je die eerste bal achteruit geeft, dan begint het gemor al. Hè? Terwijl je soms een bal echt moet rondspelen om ruimtes vrij te krijgen. Dat is ook een beetje een andere cultuur. Hè? Dus in Spanje, die supporters van Betis. En ik zag ook die journalisten en zo, die vonden het allemaal niet zo erg. Hè? Vorige week donderdag. Want ik dacht van, als Betis zijn, dan moet je toch wel ontgoocheld zijn. Als je geen enkele kans kan krijgen. Die hebben echt geen enkele kans gecreëerd tegen Genk. Dat toch niet bekend staat op dit moment om zijn stabiliteit. En dan, geen enkele kans. Maar die vonden dat, we hebben een punt gepakt. We gaan door. We hadden controle, zei Pellegrini. En op die ene kant op de paal hadden we veel controle. Dat was tegen een goede ploeg, is dat niet slecht. Dus die liggen daar iets minder aan wakker. Dat is een beetje andere cultuur.
Ja, en eigenlijk, we zeggen nu ook altijd die 21 geen clean sheets in de competitie, maar donderdag hebben ze wel gewoon de 0 gehouden. Tegen Ja, en op Rangers ook. Hè. Maar het is iets dat in de competitie gewoon in het hoofd gaat spelen. En vooral, het is verschrikkelijk vervelend als je tegen een blok ook nog eens achterkomt. Hè. Als je dus, zoals nu, 81% balbezit, who cares, hè, van Lalovière. Doe maar, hè. 85 mag ook, 89 ook. Hè. Nu zal er wel... Genk had 17 doelpogingen, wat wel niet weinig is. Maar er zaten niet zoveel expected goals bij gewoon. En dat heeft te maken met de kwaliteit van de voorzetten en zo. Dus heeft daar een goede kopkans gehad. Maar dan hebben ze echt 7, 8 keer een unieke kans gehad met een bal voor op doel te brengen van vrij kort. Die dan wegwaait of in de verkeerde voeten komt. Ja, KMB speelde wel een goede match, vond ik. Maar ja, zijn voorzetten, dat is niet zijn sterkste punt. In Cuba ook. De goal kwam uit de voorzet wel van KMB. Maar die dan nog over het algemeen is dat niet zijn sterkste wapen. Maar hij speelde wel gisteren opnieuw een goede match. En Cuba is wel gegroeid in zijn rol. Ik moet zeggen, hij stond veel beter nu. Hè. Dus daar is er duidelijk wel op ingepraat. Hij kwam op de juiste moment. En dan zie je dat je dan ook gevaarlijk kan zijn. Alleen die laatste pas was een beetje onbesuist. Een paar keer. Ook de schot op doel was... als dat eens 1 keer lukt, dat gaat niet altijd... maar dat is ook een beetje risico nemen. Op zich geen probleem. Maar hij was wel gedisciplineerd in zijn spel. En de elastiek ging eraan. Ja, ik denk dat het gewerkt is. Hij zal onzichtbaar geweest zijn. Nu goed, je zegt het blok van Lalovière. Maar ondanks dat blok heeft zowel Genk als Lalovière nog kansen kunnen creëren om op voorsprong te komen. En Genk kwam zelfs even op voorsprong via Sadik, maar dan bleek het nipt buitenspel te zijn. Maar zo nipt dat je, als je de beelden bekijkt, dan toch denkt, hiervoor is buitenspel niet verzonnen. Maar waar ga je de grens trekken? Ja, dat is 3 centimeter, 4 centimeter, 5 centimeter, 10 centimeter. En dan heb je een nieuwe grens. Dan is het maar zelf ook niet goed. Dus, het enige wat je kan zeggen is van, we zetten het bijvoorbeeld op de voeten. Hè? Zoiets kunnen doen en dat je dan de aanvaller iets meer... voordeel geeft aan de verdediger, maar of dat het verschil gaat maken, dat weet ik niet. Weet je wat het is? Vandaag is dat in je voordeel en morgen is dat in je nadeel. Ja, maar het is gewoon met het blote oog al bijna niet meer kan zien of het buitenspel... Ja. Maar daarom is er de VAR, Matthijs. Omdat je met blote oog kan zien. En dan moet je neerleggen daarbij. Op vlak van buiten. Volop op vertrouwen dat die 3D... animaties, dat die perfect juist zijn. Ja, dat zouden we toch mogen verwachten in deze tijden. Bovendien was het alternatief. Was het alternatief? Zeg het de eerste 5 centimeter niet. Het is 6 centimeter buitenspel. En nu? Dan zeg je, pak dan de eerste 10 centimeter niet. Dus het is een gaatje zonder eind. Waar stopt het heelal? Goed, Genk wint wel opnieuw niet. Wat dat opnieuw voor extra druk zorgt. Als jullie licht laten schijnen op de komende wedstrijden, moet Fink bijvoorbeeld doorgaan in de beker om zijn job te behouden? Dan gaan we weer. Ja, maar maar waar denk jij dus nu echt dat een ander trainer en alles gaat veranderen of zo? Dat zeg ik niet, maar... Ik zie nu op dit moment... ik bedoel, ik vond het... natuurlijk moet je winnen tegen Lalovière. Maar de basis... vorige keer, ja, maar de basis... Ik moet zeggen, ik vond de wedstrijd tegen Dender veel erger, hoor. Die heb je gewonnen. Ja. Die vond ik veel erger. Toen had ik zoiets van, oei, als dit blijft duren, dat was echt niet... dat was niet oké. Dat was gewoon niet oké. Er zat niet de juiste drive die kregen. Ja, Dender kreeg 15 kansen of zoiets, bij wijze van spreken. Ik vond nu... bedoel... En bovendien, een trainer buiten gooien of niet, dat moet je toch niet doen op basis van nu resultaten en van die dingen. Dan moet je gewoon een heel grondige analyse doen, intern. Dan moet je weten als club, is uw kleedkamer, staan uw spelers nog achter een trainer? Heeft hij er nog vat op? Doet hij de juiste dingen, vind je in een wedstrijd? Dat hangt niet altijd vast aan het resultaat. Dus ik vind dat zoiets van, we verliezen trainer buiten, we spelen gelijk en thuis mag je niet, thuis moet je winnen en dat is ook allemaal zo. En natuurlijk moet je RWDM uitschakelen. Ja, je gaat niet zonder druk naar die match. De druk wordt alleen groter. Maar druk is er altijd. De resultaten zijn in die mate belangrijk om van trainer te wisselen als de resultaten ervoor zorgen dat de trainer niet meer werkt zoals hij voordien werkte toen het goed ging. Ja. Dus als Fink op dit moment werkt zoals hij werkte toen het goed ging, dan zie ik ook geen enkele reden om te vervangen. Als Fink niet meer de trainer is van toen. En als zijn spelers, er ook niet meer achter staan, dan heb je een heel ander verhaal. Ja. Maar anders is een trainer op dit moment vervangen, vind ik dat niet de goede oplossing. Trouwens,
Ik was gisteren, het was kermisweekend bij ons in het dorp. Hè, dus pintje gaan drinken in Den Anker op de markt. En daar werd ik vastgeklampt door een supporter van Anderlecht. En die zei, zeg Fink, zorg maar dat ze die buiten gooien en stuur die maar naar ons. Hè. Dus bij Anderlecht zouden ze Fink graag aan boord hebben? Die Anderlecht supporter aan de toog van Café Den Anker, die vond het al. Omdat ze dat dan bij Anderlecht ook vinden, dat is iets anders. Ja, inderdaad. Ik bedoel Anderlecht-fans. Nee, maar het is, ik vind dat je er niet... dat we als media ook vaak heel kort door de bocht gaan in dit soort omstandigheden. Resultaten niet goed, spel niet goed, pak maar een andere trainer. Terwijl er ook spelers zijn die naar zichzelf... Maar ik zeg het, cruciaal is... Het is logisch. Hoe staat hij in de kleedkamer allemaal... en hoe werkt hij binnen de club? Maar het is logisch wel dat die vraag gesteld wordt. En dat, het sleept ook al even aan. Het is echt al lang. Of dat het zo is, dat moet je altijd doen. Maar dat moet je ook doen als het goed gaat. Want er wordt gewezen, als hij werkt, zoals toen het goed ging. Nu, ze zeggen dan vaak, toen het goed ging met Genk, hadden de ploegen in de Pro League nog geen antwoord klaar op het systeem. En nu hebben ze dat wel en komt er geen nieuwe aanpassing. Ja, maar het ging nog altijd goed, ook toen ze, ik zeg maar iets, na 19 speeldagen of zo, ik zeg maar iets, toen ging het ook nog goed. En toen hadden ze het ook al wel door. Hadden ze ook al 18 speeldagen gehad om het systeem van Genk te doorgronden. Dus ik denk niet dat het daar alleen aan lag, dat ze het door hadden of niet. Ik denk niet dat dat de grootste reden is waarom dat het nu minder loopt. Ik denk dat Genk het vooral bij zichzelf eerder moet gaan zoeken nu dan bij de tegenstander die de code zou gekraakt. Dan zullen we naar STVV gaan. Die verloren van Union. Ook zij kwamen daar nog geen 10 minuten achter. Ook die goal werd afgekeurd voor ongelooflijk net buitenspel. We zijn een plaat aan het grijs draaien, dus daar zullen we dan maar niet over verder discussiëren. Maar door. Maar niet veel later werd er al een goal van Union afgekeurd voor duidelijk buitenspel. Het toont wel aan dat Union gisteren gewoon de betere ploeg was. Ik denk dat Union meer kwaliteit heeft dan STVV in de kern. Dat zal wel duidelijk zijn. Maar ik vond ze er wel geen slechte wedstrijd spelen. Zeker niet. Zoals Frank ook zei, ze hebben niet de bus geparkeerd. Ze hebben vrij uitgevoerd. Een mooie bus trouwens. Ja. Een nieuwe bus. Ja, de nieuwe bus. Ja, ze hadden een bus om te parkeren. Ze hebben het niet gedaan. Nee, maar het is maar een zijsprongetje. Maar ik vind het wel belangrijk dat STVV die bus heeft. Ja. Want je komt toch niet ergens in eerste klasse toe met een bus waarmee ze in de voormiddag nog naar de basiliek van Scherpenheuvel zijn gereden. Ja, dat doe je toch niet. Dus ik vind, Franke zei dat ook, het heeft iets van standing. Van, kijk, wij komen hier aan. Daarvoor was het wel, wij zijn de Witte Merels. Dat wel. Maar, dat is ook leuk voor mensen als ze dan... Ik heb vandaag de bus van die ploeg gezien en zo. Ja, want die bus die staat niet heel de tijd stil. Die rijdt ook nog altijd naar de basiliek van Scherpenheuvel. Ja, inderdaad. Daar gaat ze wel waar. Daar gaan ze graag zien komen. Hè? Nee, inderdaad. Maar effectief... Trouwens aan de basiliek van Scherpenheuvel ik ooit een van de mooiste STVV-interviews ooit geraapt. Namelijk Jeff en Jeff. Vertel. Het historische duo, Jeff Materne. Dan samen met Jeff Kleren, de oude burgemeester, het vermaarde duo. Aan de basiliek, waar Jeff Materne... toch niet volledig onbesproken, een winkel had met Maria-beeldjes en van die molentjes. En zijn ze met een geel en blauw molentje hebben ze geposeerd voor de foto. Dus ik vind dat de bus van STVV af en toe naar Scherpenheuvel moet. Ja, op weg naar Anderlecht of zo. Ja, stoppen naar Scherpenheuvel. En Maria-beeldje gaan kopen. Voilà. Wordt goed gelukt. En een molentje. Nee, maar de bus hebben ze dus inderdaad niet geparkeerd. Integendeel, ze hadden goede kansen soms. En het was zelfs zo dat na een hele knappe actie van STVV dan uiteindelijk ze zelf op een counter lopen en zo de 1-0 binnenkrijgen met een afstandsschot van Rodriguez waarop Kokubo niet vrij uitgaat. Hè. Helemaal niet. Ik dacht nog echt, want Rodriguez deed het niet goed. Hè. Er waren afspeelmogelijkheden. Ik denk dat 3-2 was zelfs. En toen hij ging aanleggen, had ik zoiets van, ja, shot maar. Hè. En je zag ook al dat is minst gevaarlijk. Ja, dat is minst gevaarlijk. Trap maar richting doel. Ja, en ik weet niet wat Kokubo net in gedachten had bij die redding. Die komt binnen zijn grijpveld, om het zo te zeggen. Ik denk dat hij die zelfs klein vast kan pakken als hij gewoon gaat om die bal te klemmen. Ik bedenk het me nu maar ik heb zo het gevoel ook dat keepers die echt ballen klemmen, dat gebeurt niet zo heel vaak meer. Hè? Nee, allemaal wegboksen. Ja. De keeper van La Louvière gisteren, die was aan het boksen in de box, dat is niet normaal. Ja, dat was niet wat het moest zijn. Maar zijn redding op het schot van Rozovski, die had hij niet moeten klemmen. Nee, zeker niet. Dus ja, Kokubo ging inderdaad
niet vrijuit. Wie wel vrijuit ging, was Promise David voor een elleboog. Christophe, jij was daar niet over te spreken, hè? Nee, nu, het was niet om iemand de kaak over te kloppen, maar als je dan ziet dat er toch heel streng wordt opgetreden, terecht trouwens, bij fases waarbij op de enkel wordt getackeld, bijvoorbeeld, dan vind ik dat dit, of bekertjes, lege bekertjes, volle bekertjes, wat dan ook weer terecht dat daar wordt op ingegrepen. Maar als je dan bij dit ziet, ja, je doet dat gewoon niet. Dus ik vind dat in een geval als deze, dat de VAR daar gerust mag tussenkomen als de VAR het niet doet. Of dat de VAR het gewoon laat weten aan de scheidsrechter en dat hij op zijn minst iets gaat zeggen tegen Promise David van let op, vriend, maar dit gaat zomaar... Er was helemaal geen reactie. Dus ja, ik vind echt dat dat niet kan. Dat doe je gewoon niet. Als jij gaat werken, doe je dat ook niet. Dat is wel gevaarlijk. Hè. Dat is het. Hè. Het is echt gevaarlijk. Hè. Ja. Maar ook, misschien nog eens terugkomen naar Kokoubel. Er was nog een fase dat hij ook wel wegkwam. En ook wel terecht volgens het reglement. Waar hij die bal zo snel wilde ingooien. En dan, ook met David. ook zo dingen. Ik denk van... gisteren, het blijft een risicopatiënt. Hè, Kokoubel. Het is iemand die echt topprestaties kan leveren, maar die dan wel afwisselt met mindere matchen, zoals gisteren. Dat is toch wel iets waar hij in moet groeien, denk ik. Hij moet ja, en zeker omdat je toch een keeper hebt die ik persoonlijk niet goed ken, dus ik kan dat niet inschatten, maar Lentfers, waar dat je toch heel goede dingen van hoort ook. Dus op termijn gaat hij toch dichter en dichter komen, ook in de bekermatch als Lentfers daar zijn kans krijgt en die doet het goed. Het is maar tegen Knokke, ik weet het, maar toch... te bekijken wat dat geeft in doel. Want Kokoubel is een heel goede keeper, maar je kan niet blijven de goede en de slechte dingen afwisselen. Op een gegeven moment moet je toch wel echt als keeper een vastigheid uitstralen en punten pakken en voor de rest gewoon een degelijke match keepen. Maar dat is precies hetgene wat hij nu nog mist, denk ik. Hè? Dus, hij is nog jong. Hij is nog jong, dus dat is echt de volgende stap die hij moet zetten. Misschien was Kokoubel een beetje afgeleid omdat hij in zijn ooghoek een 12e man van Union het veld zag opstappen om mee te helpen. Hubert. Ja, zo. Ja, het is... De vierde refs die krijgen dikwijls op de Zwarte Piet toegeschoven, omdat ze zo als een onderwijzer daar staan te kijken en op de centimeter aangeven van terug je hok in het coachingvak. Maar langs de andere kant, als dat vak daar is, dat is zoals we net ook aangaven bij het buitenspel van de VAR, ja, dat is daar niet zomaar, hè. En als je daar dan constant gaat buitenlopen, en Hubert die stond dus echt op de zijlijn, en ook op een moment dat Van Wezenmaal de bal daar krijgt en dat hij moet voetballen. En ja, dan maak je mij niet wijs dat je daardoor in de war bent of door beïnvloed wordt. Dus dan vind ik ook dat Hubert gewoon, ga dan toch op zijn minst 2 stappen achteruit. Dat je eens even uit dat vak komt als er iets is of zo. Ja, daar moet je als vierde ref ook niet te moeilijk over doen. Maar op het moment dat er daar gevoetbald wordt, dan moet je daar gewoon wegblijven als coach. Ja, want anders kan die ook gewoon effectief Van Wezenmaal hinderen. Ja, maar hij hindert hem ook, hè? Sowieso. Hij hindert hem nu ook echt. Ja, sowieso. Als je in je ooghoek iets... ja, nee, maar dat is... En het is niet wedstrijdbepalend, hè? Dat weet ik ook. Maar ja, ik vind, als het er is, moet je er gewoon rekening mee houden dat je je aan de regels houdt. Hè? Magie de Blok. Blijven nu kot. Hè? Ja. Voilà. Als we dan even vooruitblikken voor de Canaries, die moeten nu naar Knokke in de beker. Dat mag geen probleem zijn, hè? Mag niet, maar het gebeurt om de zoveel jaren wel eens. Dat zelfs een ploeg uit de amateurreeksen. Dus ja, Knokke zelf. Het scheelt 2 afdelingen. Standaard uitgeschakeld. Voilà. Het is niet de fijnste verplaatsing, Knokke. Het is een verre. En zoals je zei, in het verleden hebben ze al het een en het ander gerealiseerd. Langs Scherpenheuvel. Ja, voilà, we zijn er. Maria, beeldje oppikken en gaan we. Komt allemaal goed aan. En als je zo'n molletje meepakt in Knokke, dat werkt daar. Hè. Staat er wel wind. Dat gaat waaien. Dat gaat waaien. Maar ik heb Jelle Vossen nog gesproken, omdat hij speelt met Zulte Waregem tegen Belicia op woensdag ook. En Jelle zei ook van in elke ronde met de lagere ploegen er nog in zijn er verrassingen. En we moeten vooral voor zorgen dat wij dat niet worden. En ik denk dat iedere ploeg zo denkt, iedere eerste klasser, want je weet inderdaad dat er ergens weer iets gaat gebeuren. Ja. Trouwens, een leuke anekdote daarbij. Jelle vertelde me ook, zoals je weet, Rudy, ook een bekende ex-speler natuurlijk, ook uit Bilze. Ja, dat is een pa. De papa van Jelle, ja. Die had er natuurlijk graag bij geweest bij de match in zijn eigen achtertuin. Maar dat gaat niet lukken, want die zit op de Mount Everest.
Oei, zo verder van de achtertuin. En even naar beneden komen voor de match tegen Belize, dat was geen optie. Ze vonden geen enkele Sherpa die hem tot een Bills wou begeleiden. Heel veel bereik om de match daar te streamen zal ook niet echt. Nee, maar dat zou meevallen. Input not detected. Ik heb het afgelopen weekend nog een paar keer op mijn scherm zien passeren. Dus dat zou daar... Zitten we weer bij het zwarte gat en het heelal. Okay. Voilà, dan gaan we overgaan naar de speler van de week. Ik zal beginnen bij Marnik dit keer. Eigenlijk zou je bijna eens keer Bryan Heijnen moeten zeggen. Als je ziet wat die weer deed tegen Betis, vond ik onwaarschijnlijk. We hebben het er nog over gehad. Ja, zet Bryan Heijnen bij Betis en ja, en dan winnen die. Ja, nee, die speelt gewoon heel makkelijk mee en die haal je er nooit uit. Zelfs hetzelfde met Hans van Aken bij Bayern. Hè. Als hij tegen Bayern, nu Company gaf het ook na de wedstrijd aan, dat zijn zo van die spelers, die hebben zoveel kwaliteit, zet hij dan bij de topploeg? Nee, die draaien gewoon moeiteloos mee. Maar ja, je kan niet altijd Bryan Heijnen nemen, dus ik ga dan toch voor Daan Heijmans. Ik vind het wel knap als je zo lang niet gespeeld hebt, de eerste match aan de aftrap, dat je zo bepalend kan zijn. Dat je, zoals Christophe daarnet zei, zo goed tussen de lijnen kan, tussen de linies kan bewegen, die ploeg aan het draaien krijgt, een belangrijke goal maakt. Gestalte brengt het is wel, ik denk, een lichtpuntje dat, waar Fink en vooral ook de Genk-supporters heel blij mee zullen zijn. Voilà, absoluut. Het lichtpuntje in de wedstrijd. Christophe, wie is jouw speler van de week? Ik ga dan voor een speler buiten de Belgische landsgrenzen deze keer. Maar binnen Bilze. Maar binnen Bilze, dat wel. Voor Thibaut Courtois. En niet meteen omwille van zijn sportieve prestaties afgelopen weekend, maar wel omdat hij is de verpersoonlijking van Real Madrid geworden intussen. Hè? En dat inderdaad voor een gastje uit Bilze, die graag boterhammen met choco eet. Hè? En die gaat dan in Madrid. Daar is die de grote man gewoon op dit moment. En neemt hij ook het voortouw. En je mag dat toch niet onderschatten als je ziet hoe de pers er daarop zit. Ik denk dat, hoeveel pagina's zouden er vandaag verschijnen over die Classico in As of in Marca? Een stuk of 12, zoiets. Als er geen 24 zijn, inderdaad. En als je dan daar overeind blijft en het voortouw neemt, ook verbaal, ook in de discussie, ook in al het gedoe vooraf, achteraf. Nu, we weten dat Courtois mentaal sterk is op dat vlak, maar dan moet je dat toch maar doen. En alles in het belang van de club. Maar moet je als de grote man van Madrid zijnde zo fel reageren op provocaties van een 17-jarige jongen? Of dat hij 17 is of 37, dat vind ik op dat moment geen issue, want dan moet de persverantwoordelijke van Barcelona ook die 17-jarige jongen op voorhand ervoor zorgen, en ik spreek nu tegen onze eigen winkel, dat hij geen uitspraken doet die de sfeer verhitten. Hè? Want het zijn klagers en zagers en ze spelen vals. Als je dan dat wel zegt en je krijgt dan opnieuw ook repliek, dan vind ik dat die 17-jarige daar ook moet mee om kunnen. Of dat je dat dan moet doen als Courtois zijn, daar kan je over discussiëren. Maar ik vind dat Courtois, als je ziet hoe dat hij het voortouw neemt bij Real Madrid, en we vergeten dat wel eens, ik denk dat we pas over 10 jaar of zo gaan beseffen, sommige mensen, van wat dat die op dit moment aan het doen is. Hè. Er wordt al wel eens mee gelachen. Dat is zo'n beetje kleisters nee, dat was in een tijd, dat was ook zo de norm geworden. Zo in de ideale wereld, ik moet er dan ook om lachen hoor. En op het moment dat er in de ideale wereld met je gelachen wordt, dan heb je het in België sowieso wel gemaakt. Maar we vergeten soms van wat hij op dit moment eigenlijk allemaal aan het doen is. En in dat opzicht vind ik het dan knap dat hij zich niet wegstopt, dat hij ook voor en na de match zegt wat hij denkt, zonder rekening te houden met wat politiek correct is of wat moet. Hij zegt gewoon zijn gedachten en dat heeft hij altijd gedaan en dat doet hij bij Real Madrid nu nog altijd. Maar het gedoe op het veld bij de Classico is er wel een beetje aan de over. Ja, ik vind het mag stoppen. Hè. Dus, want je weet dat supporters pikken dat op. Het gaat alleen maar uit. Je moet daar ergens het voorbeeld geven als speler ook. Dat is waar. De varkenskop die Figo naar zijn hoofd kregen. Zo. Ja. Maar het was nu ook weer letterlijk agressief. Hè. Maar goed, Courtois, speler van de week omwille van de voetballende prestaties. En vooral van zijn uitstraling en présence en waar hij voor staat. Ja. Goed. Dan gaan we een hele grote stap in niveauverschil maken, want we gaan van de Classico naar de Challenger Pro League.
En daar heeft Patro Eijzen verloren van SK Beveren. Maar dat hoeft geen verrassing te zijn, want de Beveren die hebben 31-33, dus die zijn niet te stoppen. Matthijs, het was jouw schuld. Het was mijn schuld. Het was uw schuld. Vertel, waarom? Jouw fetish voor andere ledematen waarmee gescoord kan fetish worden. zou ik het wel niet noemen. Ja, maar wat krijg je dan? Ja, dan krijg je een keeper die de bal voor zich uitgooit van Patro. En die de bal trapt. En daar komt de spits, Mertens, voorgesprongen. En hij scoort met zijn achterwerk. En hij toont dat ook nog eens duidelijk aan zijn support. Hij dacht dat hij mee achter de goal stond. Want hij toonde het ook nog eens duidelijk van... voilà, het was eentje met de poep. En het is wel een pijnlijke. Hè? Dat is een echte... ik bedoel, dat soort doelpunten, dat wil je dus echt niet slikken. Als je die gaat slikken tegen de nummer 1, ja, dan wordt het moeilijk. Hè? Terwijl Beveren het echt wel moeilijk had met Patro tot op dat moment. Maar ze scoorde heel makkelijk, hè, Beveren. Uit het niks ook zo. Ja, met de, ook, poep, de 1-0 met een snelle vrije trap. Het is 2 keer dat ze echt wel beter kunnen doen bij Patro. Trouwens, over doelpunten met rare lichaamsdelen gesproken. De Piemelspits die je vorige week aanhaalde, die heeft niet met de Piemel gescoord. Hij was weggestuurd bij zijn vorige club omdat hij zich niet zedig had gedragen ten opzichte van een medewerker. En dan kwam hij bij STVV en hij heeft wel een opvallende goal gemaakt, zijnde de bal keihard in het gezicht gekregen. Ja, dat wel. Ja. Dus even een rectificatie voor vorige week. Want we hadden gezegd dat hij een rechtzetting had. Ja, een echte rechtzetting. Maar dan gaan we nog verder. Dan zie ik de wedstrijd van Lommel tegen Beerschot. En hoe verliest Lommel? Die staan 1-0 voor, 10 minuten voor tijd. Beerschot begint te drukken. Voorzet, die wijkt af. En ja, dan komt hij dus in de zone van de dijheup van Wouters. Iets waar je normaal nooit meer scoort, maar die maakt zo'n eigen goal. Dus ook dat is weer mijn schuld dan. Absoluut, je hebt onze tweede klassers gejinxed. Volledig gejinxed. Ik hoop dat ik Patro niet jinx voor komende donderdag. Dan spelen ze in de beker op Gent. Ja, wacht hen daar dan net als dit weekend de wet van de sterkste? In principe wel, hè. Maar you never ook know. Daar, ook zij willen de verrassing zijn. Stijn Stijnen zei nu, als ik het goed gelezen heb, dat dit de beste match was als Patro-coach. Ik denk wel dat ze er al betere gespeeld hebben, maar misschien was het ook om zijn ploeg wat te motiveren naar donderdag toe. Maar Gent, blaast ook koud en warm tegelijk zo'n beetje. Hè? Dus nu wel stevig gewonnen van Stoondaar, maar misschien is dat net goed voor Patro voor donderdag. Ja, die zullen gaan roteren. Dat is ook een beetje de verwachting bij Genk en STVV ook. Dat is niet zo simpel, hè? Voor coaches ook, om dan de juiste samenstelling te vinden. Er zijn spelers die je echt wel een beetje ritme moet geven. Er zijn er die echt wel rust nodig hebben. Ik denk bij Genk bijvoorbeeld Heine. Ja, die moet je echt wel eens een keer langs de kant. Want die voelde dat nu wel, dat het zo was wel moeizaam was. Je zag dat hij minder fris was, wat logisch is ook. Dus op een bepaald moment moet je dan hetzelfde bij STVV, voor Wouter Franke, inknokken. Je moet een beetje dat evenwicht vinden in die rotatie. Voor Matsuzawa, we hadden het er vorige week nog over. Zo iemand moet toch aan de aftrap komen, denk ik dan. Maar dan Lenters in doel. Ja. Nu, anderzijds kan je ook niet te veel veranderen. Hè. Je moet wel in 3-4 posities kan wel, denk ik. Maar het blijft ook belangrijk voor STVV ook vooral om door te gaan nu. Want, maar ook om die spelers die erin komen, die doe je geen plezier als je alles er 10 pakt. Voilà. Nee, dus die moeten ook in een bepaalde structuur, stevigheid terechtkomen. Ja. En dan geldt dat natuurlijk ook wel voor die tweede klassers. Is het ook iets van, voor hen is het toch wel meer de match. Hè? Ja, Patro gaat daar toch sterkste 11 zetten. Dat verwacht ik wel. Nu, voor STVV ook. Bij STVV. Op zich, de belasting is niet zo groot als bij Genk natuurlijk. Nee, dat is waar. En Tess won met 1-0 van Knokke. Vorige week denk ik, Sporting Hasselt met 2-6 van Knokke. Dus ja, mag STVV toch niet gaan verliezen in Knokke? Nee, inderdaad. En we gaan daar bijna ook naartoe komen, want ik wil eerst nog zeggen, Jong Genk die hebben ook verloren, 2-1 in Eupen. Ze hadden alle Limburgse... Ja, maar wel Eupen. Ik ben aan het zoeken geweest, maar ze kwamen, de 2 goals waren met de voet. Dus het is niet mijn schuld. Nee, maar wel, misschien, de VAR had daar het eerste doelpunt wel kunnen afkeuren van Eupen. Het was een hele lepe beweging van de Eupenspits, die de Genk-verdediger Mbavo heel even bij de arm pakt. En die is echt volledig uit evenwicht. Maar dat was nog voordat de voorzet kwam. Dus die scheidsrechter die volgt de bal, die kan dat onmogelijk zien.
was heel, heel slim gedaan. Maar ik denk als daar een VAR is, dat hij wel prijs heeft dat tegen de spits. En dan daar toch nog wel eens zien, ja, Luca Ooyen scoort weer. Heel rustig afgemaakt. Die is aan het groeien. Dus laat die... We houden het in alle stilte in de gaten. Dat was wel opnieuw een pluspuntje. Maar zo hadden dus de Limburgse profclubs maar 1 op 15 dit weekend als we ze allemaal samentellen. Dat is niet al te best en daarom kunnen we beter zakken naar Eerste Nationale, want daar is het een beter verhaal. Want TES Sport, Belicia Bilse en Sporting Hasselt wonnen dit weekend wel allemaal. 9 op 9 bij hen is een groot contrast met die 1 op 15. En wie weet wordt één van hen wel een echte profclub volgend jaar, want de 3 ploegen staan in de top 4. Hasselt en TES hebben elk 19 punten en staan samen met Lira Lierse op kop. Belicia volgt met 17 punten. Zien we daar dit jaar een Limburgse ploeg promoveren? Laat het ons hopen. Hè. En vooral, laat ons hopen dat ze de stap kunnen zetten. Ik denk dat Hasselt daar in het verste staat. Om aan de voorwaarden van de licentie te voldoen. Maar laat ons hopen dat degene die kampioen speelt, dat die ook eens een keer kan stijgen. Want anders wordt dat een heel moeilijk verhaal. Hè. Zeker TES kennen we nu allebei een beetje beter nog dan Belicia. Het zijn clubs, het zijn 2 fusieclubs met een heel breed, die echt breed verankerd zijn, goed verankerd zijn in de lokale community. En dat vind ik ook wel heel belangrijk. Hè. Vorige week Mosselfeest, TES Sport, 1300 man. Hè. Dus dat is eigenlijk wel mooi. En dan zie je ook al ik denk dat zij de grootste club zijn, denk ik, met het meeste aantal leden in België. Heel veel jongetjes die daar rondlopen, die daar plezier beleven. In Bilze ook echt ook een heel mooi verhaal. Die hebben dan deze week dan iets om naar uit te kijken in de beker. Naar de komst van Zulte Waregem en Jelle Vossen. Sporting Hasselt vind ik een opmerkelijk verhaal in die zin. Ik had het nooit verwacht dat Rick Verheyen en Sam Kerkhoffs het zo serieus gingen nemen. Ja. Het was zo, je had zo het begin van, dit gaat een stunt worden, een tv-programma. We zullen wel zien. En na 2 jaar zullen ze wel weg zijn. Wel, dat is een heel ander verhaal geworden. Er is echt iets mooi opgebouwd. En dan zie je dat 3, toch 3 heel op hun manier unieke clubs zijn. En als die dan ook nog eens zo sterk presteren, echt met 3 in de top 4, dan is iets om naar uit te kijken. Hè. En dan zie je ook als die tegen elkaar spelen, dat daar echt heel veel volk naar komt kijken, dat leeft. En daarom zei ik daarnet ook van degene die kampioen speelt zou moeten kunnen promoveren. Dat verhaal ook, want anders, we hebben dat met TES meegemaakt, pakken de titel, konden niet promoveren, de voorwaarden waren, en soms, daar zitten echt dingen bij in die licentie, dat je zegt van, hoeft dat nu? Bepaalde voorwaarden. Zoals bij Patro, toen ook achter doel dat ze daar die tribune moeten zetten. Die was helemaal niet nodig. Deinze, die hebben daar een tribune gezet, die nu voor een stuk, die staat op Patro nu zeker. Deinze, die zijn dan ook failliet gegaan door dingen te doen die echt belachelijk zijn. Dus laat ons daar gewoon een klein beetje common sense hebben. Ja, ofwel maak je licentievoorwaarden die haalbaar zijn en die toch nog streng genoeg zijn. Ofwel maak je gewoon een gesloten competitie. Hè? Maar zo licentievoorwaarden opleggen die er eigenlijk helemaal over zijn. En die eigenlijk een beetje als drogreden gebruiken om clubs beneden te houden, maak er dan een gesloten competitie van. Ja, dat is waar. Dat is eigenlijk en als we in Jupiler Pro League met 18 kunnen gaan voetballen, dan kunnen we dat ook wel in een tweede klasse. Hè. En mag het allemaal iets losser zijn. Hè. En leg dan de lat veel hoger voor clubs die van 2 naar 1 willen gaan. Ja, zeker. Dus, en het is ook, ik zeg het leeft. Maar het kan alleen maar blijven leven als iedereen een bepaald realistisch doel heeft en dat sport kan zijn. Ja, als er iets aan vasthangt, want kampioen spelen zonder gevolgen, dan... Ja. Maar wij kijken dus uit naar het vervolg van die competitie. Hè. Want nu blijft dat gewoon elke week spannend. Vorig jaar hadden we het er amper over. Hè. Mm-hmm. En nu, als ze zo met 3 zijn, dus het is fantastisch om te volgen. Hè. En we gaan zeker met Loïc Kermens, Christophe. Ja. Voilà, we gaan het ook zeker op de voet blijven volgen. En dat geldt ook voor alle Limburgers in het buitenland. Want vandaag weten we ook de diagnose van de hamstringblessure van Kevin De Bruyne, die hij opliep bij het scoren van zijn penalty tegen Inter. Vrezen we daar maanden uit?
Ja, het is een grote scheur, heeft Napoli laten weten deze middag. Wat we daar precies onder moeten verstaan. Ja, een grote scheur, is dat 4 centimeter, is dat 12 centimeter, ik weet het niet. Maar hij gaat toch wel een tijdje uit zijn, want als je ziet hoe hij reageerde meteen na de strafschop, ja, ik kon niet meer wandelen, zelfs bijna. Ik hoop gewoon echt wel dat hij nog op zijn beste niveau terugkomt. Ja, het is gewoon, het is mentaal ook een zware. Ja, je zag het ook aan zijn gezicht meteen, hè, want Kevin De Bruyne, we kennen hem als coole kikker, is niet snel onder de indruk, is altijd heel cool in zijn persconferenties en zo ook, maar als je dan dat gezicht zag, ja, dat was paniek, hè, dat je in zijn ogen zag en dat heb je niet snel bij De Bruyne. Nu, misschien ook wel omdat hij... geopereerd is ook aan zijn hamstrings al eerder. En ik denk dat hij toen zelfs 4 maanden buiten strijd was bij City. Dus ja, hij, zoals Marnik zegt, het is te hopen dat hij nog terug op niveau komt. Misschien op dat moment dat hij zelf daar ook al aan dacht van oei, dit is toch niet... dat zat duidelijk in zijn hoofd. Dit is niet van ik ga 7 matchen missen of 8 of 10 of zo. Het is echt van... Wat overkomt mij hier nu? En het is geen nieuwe blessure. En dat is het ergste. Hè? Het is op een plaats waar die al een hoop ellende heeft meegemaakt. Ja, en het is op een plaats, als je been breekt, dan moet je in het gips. En dat been, dat sterkt opnieuw aan. Maar bij een spierblessure, je hebt elke keer... Ik zeg niet dat hij er constant bij nadenkt als hij aan het voetballen is. Maar je weet wel... Je gaat dingen voelen. Zo, ja. En dat gaat mentaal ook meespelen. Dat is wat ik daarnet zei van Heijmans. Hè. Als je dan zo'n hele tijd bent uitgeweest met een enkel blessure of zo, dan weet je van, dat is wel terug in orde. Maar bij een spierblessure heb je altijd zoiets, zoals je zegt, in je achterhoofd van... Ja. Je bent niet vrij in je hoofd. En zeker bij De Bruyne op die leeftijd, als je het al aan de hand gehad hebt. Dus hij gaat, minder dan een maand gaat het zeker niet zijn. Maar ik denk dat hij dit jaar, 2025, gaat hij niet meer spelen. Dat geloof ik nooit. En dus volgende maand moet België nog 1 keer winnen. Of 2 keer gelijk spelen. Tegen Liechtenstein zal lukken zonder De Bruyne, denk ik. En dat zal zonder De Bruyne ook wel lukken. Misschien dat Marnik nog ergens... Ja, tegen Liechtenstein wil ik nog eens met een rondje maken. De expected goals bij de heenmatch was voor Liechtenstein 0,0. Dus wat dat betreft hebben ze dan al sowieso een gelijkspel. Nee, dus dat zal wel lukken, maar toch, we lachen er nu mee. Maar als de Belgen een rol van betekenis willen gaan spelen op dat WK volgend jaar, zonder De Bruyne, ik weet het niet. Dat is een ander verhaal. Dan kan die beter terug. Hij heeft gewoon dat extraatje dat elke topploeg nodig heeft om een topploeg te zijn. Dat je niet gewoon goed bent, maar als je ietsje meer wil, dan heb je degene nodig die docu kan lanceren. Hè? En zeker omdat De Bruyne op dit moment, je zag ook bij de Rode Duivels dat hij opnieuw er zin in had. Ja. En hij was echt gretig, hij maakte kilometers. Hij voelde zijn verantwoordelijkheid. En die nam die ook op. Ja. En dat is ooit anders geweest bij De Bruyne. Hè? Ik heb het nog wel eens aangehaald op het WK in Qatar. Ja, daar zat hij niet goed in zijn vel, was hij het ook niet helemaal eens met hoe het er allemaal aan toe ging. Ja, en dan heb je er ook niet veel aan. Hè. En nu merkte je van, hij was echt gemotiveerd. En als je die De Bruyne hebt, en niet alleen op het veld, maar ook erlangs dan, door gewoon aanwezig te zijn, pakt hij heel de ploeg al mee op sleeptouw. Hè. Ja, hopelijk is dat WK. Kan dat zo een beetje zijn drijfveer zijn om nog één keer alles te geven om terug te komen. Een beetje... Ja, ik bedoel, de wortel die ervoor hangt om nog eens wat grediger in heel de revalidatie. Nu, het hangt niet alleen daarvan af natuurlijk, hè, van de manier waarop je revalideert. Maar toch, dat zo een beetje zijn drijfveer kan zijn voor het laatste kunstje. Last dance. Voilà. We hopen dat De Bruyne optijdig weer op topniveau geraakt voor die last dance. En dan kunnen de Rode Duivels swingen op het WK. Hè? Ja, voilà. Swingen op het WK met de last dance van De Bruyne. Dat is een mooie afronder van deze week. Dank u wel, Marnik en Christophe, opnieuw voor jullie deskundige analyses. Dank u wel ook, Siebe, voor de feitjes en de technische ondersteuning. En tot volgende week.